Het is nou wat zien, jongens. Ik weer aan het editen. En ik dacht, doei, ik ga lekker hinderrijden. Dus de zinnen is correct onder. Het weer wordt heel mooi waar. En we gaan mooi even een stukje rennen. Mooi uniek. Oh. Nee, hallo. Nee. Oh. Oké. We gaan naar huis. Wat is dat uniek? Deze en Piet. Uniek rent weer naar buiten, want daar staat Bjarni. En ze is ontpissing. Dus ze is hartstikke hengstig. Merries. Nee, we gaan gewoon naar binnen. Hé, Joeke. Ja. Ja, ik hel hem zo op. Bjarni komt zo weer binnen. Dat is een baby van Johnny. Ik wist wel. Spidey. En Daisy. En Peach. En Glendy. Wonder. Sally. Joker, kom eens.
Was dat maar Spidey-bordje? Oh. Ze vinden net met zijn leven. Hé. Oh. Dit is zielig. Hé. Hé, jongen. Nou, Spidey. Je bent een bejaard niet, hé. Kom maar. Hallo? Ja. Oh, ziel. Ik is wel even bij Wondersim, hé. Kom eens. Oh. Sally vindt het ik al net leuk. Oh. Kom maar. Dit is Bjarni. Hoi. En Uniek is Hengstig. Nou, Piet, we krijgen maar rondjes aan het galopperen. Hey Piet.
Ja, daar mag je wel weer bij rijden. Dat is Ginny en Laura. Ja, probeer nou maar iets actiever. Dat ze niet te veel gaat sukkelen, zeg maar. En anders maak je even een overgang naar de stap en dan draaf je weer weg. Nou, daarmee leert ze ook dat ze actiever moet zijn vanuit haar achterbeen. Juist. Dit is Foke Marijn, mooi Yildo.